Toen ik liet wie kon ik altijd mijn ammeke in het bijseizoen te plukken. En dan maken we lekker een jam van. En wie nooit de enige, want dan wie ik meestal uit de stad die hem met de auto en dan de ammeke mij om te plukken. En dat laatste, dat zag ik net meer. En dat is jammer, want het is ook een stukje natuurbeleving. En dat jou ik mijn baan ook mee. Lekker! Om de meesten het land weer in te krijgen, hebben wij brommels bedacht. Dat is het Bramenfestijn, het Waardpiek Bramenfestijn. Die 2 dagen, wij stoven het lang in, wij doen ammeke om brommels te plukken. 2 bijen binnen dat. En zo wel wij de natuurbeleving met een impuls, ja. Zo kan je hem ontdekken hoe mooi die prachtige Frieske waarden van het zijn. Wij willen wel heel graag weten of er al wat bloeit. En of dat wat bloeit riep genoeg is om 24 en 24 augustus bij brommels echt plukken te kunnen. Want wij kunnen wel zeggen, kom plukken, 24 en 24 augustus, maar het moet veel riep wezen. Dus wij zullen even zien hoe veel het is met de bloei. En daarom hebben wij een echte twanbij-expert, mijn naam Jan de Boer. Wat denk je al, komt het goed? Ik denk dat het wel goed komt. We halen verkatersjongen die hadden bloei al heel de lucht en die halen heel mooi frusje zetten. Dat komt wel goed. Het roept lekker, de vogelsjongen. Dus je kunt aan het mooier gaan dan hier. Ja joh, ben je gek van de woorden? Ja, absoluut. Ik ben een echte woordpiek. Nou, die ben... Heb je dan ook mes in de bossen? Absoluut. En Messi had erbij. Je moet er op een oor zien roeken. Hè? En vooral als ze bloeien roeken. De geur is ook lekker. Ja, dan, je moet er even van gaan, maar je moet het ontwikkelen. En als je dat willen, dan zorg je heel wat meer. Wat heb je eigenlijk een dik bos hier? Ja, dat is wel makkelijk, hè? Mooie isolatie, het keld en het warmte. Druk het wat kanten uit. In de Sahara had ik dikke kleren aan. En je had hier even niks, hè? Alleen de kapper wordt minder blij mee, die komt ook wat er bent. Volgens hem dan. Hè? Een heel goede kapper, ja, die kent wel haar. Maar, dus ik ken het processen, bouwen. Mooie wielgehouden klompen van Skerion. Skeriontjes. En heb je ook een handeltje thuis? Keepje. Ja, ik heb geen handeltje, nee. Oh. Dus, net al jaren, het is ongeveer om te oorhoes, hè? In de woorden. Om te oorhoes is een handeltje. Nou, een prijzenboeketje. Het goud van de woorden. En het roept ook heerlijk. Nou, dan kun je weer ingelukkig van maatje. Ja, ja. Deze is kennelijk onder de indruk, want het is stil. Ja, ze wordt nooit zo stil. Nee, een bol lacht er niet in trio erop. Nou, gaan we de goede kant vooruit naar deze. Ja.
middags dan eten we en dan jaag ik me eventueel in de regel een jaar 3 kwartier. Maar dan komt deze ik bij me om te zeggen van Bas, het is uw tijd, we moeten even voort, we moeten de documentatie helpen. Even minuten in je? Ja. De hoen is wat vlugger dan jou. Ja. Ja. Maar ja, die is ik nog maar 8 jaar. Hé? Hoe oud ben je jou? 87. Nou Daisy, gist ik weer mooi? Hoor het door. Kom maar. Kom. Ja, aard en krabenten.